Ik ben God. En ik spreek tot goden en godinnen die net beginnen te geloven dat dit moment door ons gezamenlijk geschapen is. Geef me de tijd, want ik neem de ruimte om woorden zorgvuldig te plaatsen op plekken waar de zon niet schijnt en de aarde niet beweegt door de muren eromheen. Wij creëren een wereld waarin woorden zaden zijn en waarheid worden. Wij bepalen zelf wat waarheid is of niet. Je oogst wat je zaait, dus let op je woorden. Kies de juiste zinnen in je leven, creëer je wereld rond je regels. Jij bent alleen heerser van je eigen wereld, evenredig aan je evenbeeld. En daarom ben ik God. En daarom zijn wij God. En waarom zijn wij God? Verdomme, niet helder genoeg om te zien dat wij de eenheid zijn waaromheen alles beweegt. En dat hebben we dan ook allemaal gemeen. De goden en godinnen van de 21ste eeuw. Ik ben God. Thank you.